nog een wens uit te spreken. Fred, wat zou je willen doen? Als ik het wel heb, Pim, ben ik nummer 47 in de rij. En niemand heeft geloof ik nog gezegd, gelukkig nieuwjaar heel gewoon. Dat uiteraard, ik ben er nu mee. Maar ik geloof dat het misschien het alleraardigste is voor alle kijkers, inclusief mezelf en de mensen hier naast mij, dat ik en ieder net zo'n goed jaar ga toewensen als Pim, Willem, Loes en Jos het afgelopen jaar hebben gehad. Ik ga het rijtje even af, Theo. Pim, ik ben heel ernstig voor mijn doen op dit late uur, op dit vroege uur. Ik hoop dat wij gewoon in de volgende jaren respect voor elkaar kunnen opbrengen. Respect in die zin, ook al redeneert een ander anders, ook al is hij misschien wat rijker of wat armer, wat intelligenter, ook al doet hij anders dan wij allemaal zelf zouden willen doen, laten we in vredesnaam respect voor die ander opbrengen. Alleen, Jos, de Hollanders en Belgen kunnen elkaar volgend jaar opvreten, wat zeg ik volgende week? Ja, elk mens is een kleine wereld op zichzelf. En ik hou dat maar in mijn kleine wereld. Ik heb 4 kinderen. Ik hoop dat mijn 4 kinderen volgend jaar, dit jaar dus, een heel gelukkig jaar zullen hebben. Dan zit het ook wel goed bij mijn vrouw en mezelf. En verder hoop ik dat mijn oude moeder van 82 een gelukkig nieuwjaar zal hebben. En verder al mijn vriendinnen en vrienden in plaats van kaarten. Uitstekend. Mooie wensen. Jongens, ik kijk even of jullie de papieren allemaal hebben, want dat hoort er allemaal nog bij. Al zijn we nog zo laat, we gaan gewoon lekker dat spel weer goed spelen, die ronde. Monique, daar komt ze weer met de onderwerpen. En ik zal eens kijken, Bob, daar was die vorige keer, weet je nog wel, dat was uitstekend. Ja, je moet dat, daar komt u weer. Hebben jullie wat gedronken? Ja, toch wel, hè? Proost. Ja, want Voor jullie, hè? Je bent al ingeweest. Onze goede ober met de champagne zit ook vaak achter het toneel, dus het zal best in orde komen. Wie mag ik als eerste? Ja, gaat hij weer. Jos, daar komt hij. Dit is de laatste ronde, hè? Ja. Nou, kijk, mijn onderwerp... ik vertrouw jullie voor geen cent. En hoe zal ik dat nou eens zeggen? Nou, kijk, mijn onderwerp is een ontzettende plakker. Dus omdat we feestelijk bij elkaar zitten. Het blijft lang plakken. Heeft daar, moet ik eerlijk toegeven, verschillende motieven voor. Het is een kereltje wat heel vaak aan de rol is. Iemand die desondanks liever niet de bloemetjes buiten maar binnen zet. Kan ik een streepje doorheen lopen? Is dat te makkelijk? Nee, hè? Dat is niet te makkelijk. Nee, dat is helemaal niet zo makkelijk. Nee, ik vind het zou ook hartstikke mooi. Willem zit met het vingertje opgestoken. Ja, ik vind het een beetje betreurenswaardig dat Bob Bauma zijn kerstwens meent, of zijn nieuwjaarswens meent te moeten uiten, in plaats van kaarten. Dat is echt zo'n man die voor een dubbeltje op de eerste rang wil zitten. Maar goed, ik heb een onderwerp, lieve tegenstanders. Nou, dat is een onderwerp dat gaat door totdat er geen gat meer in zit. Werkt zich uit de naad. Beetje langdradig, goed, geef ik toe. En soms denk ik wel eens, je kan de kleren krijgen. Maar daarentegen, vroeger heeft dat onderwerp het zo moeilijk gehad. Er werd vaak getrapt, weet je wel. En ja, ze doet vooral een stuk goed. Zo. Ja. Ik zie dat Bob werkelijk een heel opstel aanmaken is. Ja. Maar zou ik even goed willen doen? Ik ben journalist. Nee. Ach god, dat weet ik niet. Jij had toch altijd zo gezegd. Jij krijgt van mij alle tijd toegemeten al in je tot 5 uur door. Ja, moet je zeggen, ik hoef geen bal meer. Ik hoef geen bal meer. Jij bent altijd zo lekker vlug aan op die onderwerp. En nou blijf je zo heel rustig op de achtergrond. Ga jij lekker met je tijd naar je omschrijving. Ja, daar komt ze. Mijn onderwerp kan je in ieder geval niet over het hoofd zien. Want het is een zeer actueel onderwerp dat ons allen bezighoudt en dat nog veel beschreven zal worden. Het is een onderwerp dat al jarenlang een studieobject geweest is van politici en economen.
Het is trouwens een onderwerp dat beslist geen lang leven beschoren is. Nou, dat was het dan. Bedankt, Loes. En sorry dat ik jou weer even oversloeg. Mijn onderwerp is nog bijna een blosje op zijn moeders wang. Een blosje op Zijn moederswang. moeders wang. Dan doe je dat toch mooi, hè? Lieve. Kijk. Een blosje op moederswang. Daar staat hij op. Ja, vroeger werd hij vaak getrapt. Willem, is het een naaimachine? Daar gaat hij dan weer, meneer Bouwma. Dat is Ik Tilletje. word toch zo moe van die man. Heeft hij het alweer? Oh, hier. Nou ja. Ja, en ik had het gisteravond gezien op tv. Ik weet wel echt niet meer wat voor uitzending. Ik had het over een naaier en een naaister. Ik denk, dat dit moet een naaimachine zijn, dan gaat het helemaal even door. Maar ja, dus Heb je nog een andere? Heb je nog een andere? ik heb al wat anders, ja. Loes, Ja. regering. Nee. Oh, Nee, die is al geboren. die is al geboren. Ja, maar geen lang leven beschoren, zei je. Oh, daar had ik niet aan gedacht. Daar had ik niet aan gedacht. Dat is mooi. Ja, denk mij zo Kijk, duidelijk. die wetenschap ligt nog goed, grotendeels in de schoot der toekomst verborgen. In de schoot der toekomst. Fijn, Die Loes. wetenschap. Ja, die wetenschap, ja. Ik wil een beetje richting Jos op. Ja. Het heeft met de muur te maken. Voorzichtig vragen, is het Rembrandt? Het zou kunnen. Nou, mooi. Bij mij wel, bij jou niet. Dat is een appeltje verdiend. Theo, moet ik beginnen? Ga jij wat vragen stellen? Jongens, we gaan weer heel snel, hè? Is er iets heel moderns? Ja. Ja? Ja. Kun je er alles mee doen? Ja. Nou, nog wel ja. Kun je ermee rekenen? Ja. Ja, Kun je ermee oprekenen. oprekenen? Ja. Is computer? Nee, Ja. Oh, geen computer. Ja, dat is dus een studieobject, dat wel. niet ja. Je kunt erin studeren. Nee. Je kunt er wat uithalen. Ja, Is er een encyclopedie? nee, Oké, dat hoor ik Mag ik niet. er even? Ja, je kunt er Een iets studeren. rekenmachine. nee. Zat jij me dwars? Een rekenmachine, nee. Maar je kunt het niet over het hoofd zien. Nee, Het is een studiekop. nee. Nou, dat moet nog blijken. Oh, het moet nog blijken. Ja. Is het een persoon? Nee, Is het een zaak? nee, Is het plantaardig? nee, Of mineraal? nee, Ben jij het? nee. Oh. Dat kan niet. Het is niet mineraal, het is niet plantaardig, het is geen persoon. Het is Het kan toch abstract wezen? Oh, is het Tom? abstract? Ja, het is abstract. Juist. Het is een soort van wedstrijd, dus dat is duidelijk. Studieobject. Dat is plantaardig. Dit waren geen 60 vragen, nee, niet. Ja, We zullen er even bij ja, laten. dat je niet. Nou, ik geloof dat we wel kunnen stellen dat Holland-België er niet door Holland of niet door Holland, door België gewonnen zal worden, maar door Theo. Door Noord-Holland, door Noord-Holland, hè Tom? Noord-Holland. Theo. Ja. Werverschool. Ik neem nog even aan. Heb je in de buurt? Heb ik nog wat vragen te stellen? Ja, ik mag een minuut vragen Heb stellen. jij een Ja, bal ja. gehad, Fred? Ik hoop dat de tijd nu loopt. Heb je een bal gehad? Nee, ik heb nog geen bal gehad. Zie je een bal? Is het oliebol? Ja. Ja. Nee, mijn onderwerp. Je had het. Nee, Nee. je zit zo nadrukkelijk over die Het is toch niet ballen. abstract, een oliebol? Nou ja, voor mij wel hoor. Nee. Ja, Loes. Actueel, geen lang leven. Ik heb geen idee. Ja, dat geeft Oh, dat is niet. wel... Nou ga ik door bij Jos. Geen Rembrandt. Geen Rembrandt. Je kan het aan de muur, bloemetjes. Behangen. Ik had het over, je had het over een rol. Behang dan. Als er punten te verdelen waren, had ik al helft gegeven. Nee, dat mogen we niet Dat zou ik zat te worden. voornaam zijn. Dat is niet goed. Fred, ik heb nog geen belletje gehoord. Nog wat vragen? Ik heb nog nog geen belletje dat je nog een vraag op. een minuut kan zo lang. Ik ben nog niet geslapen. Jij bent er niet gedaan, snel op. Nou snel op, dan ga ik dus toch naar Bob. Dat is Loes, hartstikke makkelijk. is het iets wat ik doe? Nee, Is het iets fijns? ik hoop het. We hebben net al onze wensen ervoor uitgesproken. 1982. Ja!
De 10 ronde, heel goed. En 3 maal raken en een kleine aanwijzing erbij. Ja jongens, uitstekend. En zonder attributen. En ik weet niet wat we hadden, maar er staat er altijd nog één en die doet nog verschrikkelijk zijn best. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken voor het meedoen. Gezellig dat jullie er ook waren. Een beetje lang moeten wachten natuurlijk. Ja, met zoveel kandidaten. Maar het was echt leuk. Bedankt. Heel succesvol seizoen voor jullie alle drie. En leuk dat jullie er waren. Dankjewel. Dankjewel.